weer de laatste dagen in 64. Ik ben ook in november bij de REA gekomen. En die gingen we naar de koffietijd, die hebben alle arbeidsvitamine. En ik geef een raad, een loodspraker zitten boven. En het weer alle wilde muziek, Franstalig of weet ik wat het alle weer. Het weer onder het middel rotzooi. Ik zeg boven een kraan bij de bakery, dat is niks. En daarin komt er een versje. Ik stuur stevig aan de grond. Ik geef terug in de hand en ik zet hem wel in de steken. Ik heb eerbied voor jouw grijze haren. Ik heb eerbied voor jouw grijze haren. Zij bekronen je lieve gezicht. Zij verzachten de sporen der jaren. Na een leven van werken en plicht. Ik heb eerbied voor jouw grijze haren. Voor je rimpels van zorgen en pijn. Ik hang ter aan de grond. 6-7 zang die man. Word voor word. Ik denk, dit is het. Maar waar dat zong, wist ik niet. Had er nog Jan Klaas of weet ik wat. Een kwartiertje later komt er weer een plaat. En dat weer, neem deine weiße gitaar. Van 1963. Ik dacht, dat is gebrekkig fris, want dat kon ik hier makkelijk verstaan. Nou, ik zei, dit is het. Ik zei, deze man zongt niet minder als die van de grijze haren. Dus ik moest het in de kappen. Ik ging naar huis. Ik zei, ja, mam, ik zei, weet ik aan wat ik bij jullie heb. En dus ik ging bij de platenwinkel aan. Daar kreeg ze, neemt dan de waste gitaar in de hand. En die draait ze. Ja, ik zei, dat is het. Spiel auf der weißen Gitarre ein andalusisches Lied. Dann will ich singen für dich die ganze Nacht beim roten Wein. In de harmonie, in Ljouwert, daar weer een optreden. Weer een mooie jongen. En dan zitten er 2 vrouwen die ik zit hier. En daar zit een vrouw en daar zit een vrouw. En we lieken stil als een moes. En daar komen Gert en Hermine het podium op. En dat weer in het fluitje. Ja? En dan beginnen die vrouwen die beginnen te kwijken. En Gert die aan het jongen. Of Gert en hem aan het jongen. Op een gegeven moment, ik zei die vrouw, ik zei, mama is jaren, ik zei, kan ik even stil waren? Nou, wat hebben wij met die venten nodig? Nou, ik zei, dat ik dan wel vertellen. Ik zei, hou me nou even alsjeblieft een keer bij. Maar je dient dat maar wat meer in de hand begonnen te jokken. Ik zei, paard, daar bleek zo'n bad en ik zei, laat ik beide voor de bek. Ik zei, dat is nog gebeurd, man. Ik ga er net weer uit. Ik ga er net weer uit. Nou zijn ze krijgen die aanval met hun vrienden. Hè? Nou, ik zei, joh, dan wij. Ik heb wel mensen bij me. Ik heb me wacht, ik heb me gezegd, maar wat zie je, Henk? Henk zit mooi bekend en helemaal in de klaarkamer. Haha, prachtig. Nou, en toen in 2005, daar kreeg ik niet een bericht. Toen moest ik in Eemnes komen bij Hilversum. Dus hier een CD-presentatie. De nieuwste CD, en dat is deze, even zien. Maar ja, daar ga ik van hem krijgen. Deze, 2005. Stond er hier. En die zingt naar de sterren van de hemel. Wat ik hier mooi vind, dat is de geboortekaartje van zijn jongste dochter, Sheila. En Sandra en Gert junior, die ween er al. En dan zei je haak hem. En die brief, die werd een 12 centen. En dat vond ik het mooiste wat ik kreeg. Ik denk, dat mag bewaren. Ik ben nog een beetje zenuwachtig, hè.
Maar Oos, ik ken hem altijd nice, jongen. La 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 la. Ik stond als piepjong zanger voor het eerst op het toneel. Het was